Wat word jij toch al een grote jongen. Ik ben een knul van 4 en ik maak graag plezier. Steeds erop uit, ik heet Kajoe. Ik ga graag aan de slag, zo leer ik elke dag. Kom met me mee, ik heet Kajoe. Elke dag is anders. Iedere keer met mama en papa ontdek ik steeds meer. Groter groeien valt best mee, soms wel wat zwaar, oké. Kajoe zat lekker te ontbijten. Maar hij kon niet wachten om een nieuwe doos muesli open te maken. Het is op. Hartstikke goed van je, Kajoe. Mag nu de nieuwe doos open? Cadeautje? Jij hebt de vorige keer het cadeautje gekregen. Nu ben ik aan de beurt. En het cadeautje is... Tadaa! Muesli! Oh, mama. Waar is het echte cadeautje? Oh, hier. Ik hoop dat het stickers zijn. Nou, wat het ook is, je mag het pas openmaken als je klaar bent met ontbijten, oké? Oké. Oh, een schep. Kajoe was teleurgesteld over zijn cadeautje. Hij had liever stickers gehad, net zoals Rosie de vorige keer. En, lieverd, zat er iets moois in? Een soort klein schepje, maar ik wil de stickers. Oh, jammer zeg. Maar ik zal je wel even opvrolijken. Jay is onderweg om met je te spelen. Ja! Kijk, Kajoe, dit is mijn vrachtwagen. Ik heb ook een vrachtwagen. Ik zal hem laten zien. Oh. Dat zijn de stickers die ik wilde. Ik heb ze uit een muesli-doos. Ik plak ze op mijn vrachtwagen. Kajoe wilde die stickers echt heel graag hebben. Opeens kreeg hij een idee. Zullen we ruilen? Mijn schepje tegen jouw stickers. Een schepje? Ik weet niet. Oké. Eerlijk geruild, dus niet terugruilen. Precies, niet terugruilen. Kom op, dan gaan we in de zandbak spelen. Ik ga eerst even Rosie mijn stickers laten zien. Het zijn precies dezelfde. Kajoe was heel erg blij met zijn ruil. Totdat hij zag wat Jay met het schepje had gedaan. Hij had het aan zijn vrachtwagen vastgemaakt. En nu was het een... Een bulldozer? Hoe heb je dat gedaan? Je kan het schepje erop klikken. Nu kan ik gaten graven en wegen aanleggen. Kajoe had zich niet gerealiseerd dat je het schepje aan een speelgoedvrachtwagen kon vastmaken. Nu wilde hij het schepje terug. Stickers ruilen tegen het schepje? Mooi niet. We zeiden niet terugruilen. Maar eerst was het mijn schepje. Ik wist niet dat die op een vrachtwagen paste. Sorry. Wil je tegen iets anders ruilen? Nee, dank je. Even later had Kajoe zin in iets lekkers. Hoi, papa. Hoi. Ik heb honger. Mag ik iets te eten? Er staat wat fruit op tafel. Pak maar wat. Hey, ik weet wat. Wil je een appel ruilen voor dat schepje? Echt niet. Oh, nou... Je mag die appel toch gewoon, hoor. Zo is het maar net, Kajoe. Het fruit in de schaal is voor iedereen. Ook voor de gasten. Ja. Sorry, Jay. Alsjeblieft. Dank je. Veel beter. Goed gedaan, Kajoe. Hey, zullen we een wedstrijd rennen om het huis? Oké. Klaar voor de start? En... Af!
Caillou kon er niets aan doen. Hij wilde met het schepje spelen. Zelfs als Jay hem niet wilde ruilen. Hey, ik dacht dat we een wedstrijdje deden. Caillou, jij wilde gewoon met mijn vrachtwagen spelen. Het was eerst mijn schepje. Nou, als jij ermee gaat spelen, dan wil ik mijn stickers terug. Oké, dan klik ik het schepje nu op mijn vrachtwagen. Caillou was heerlijk aan het spelen met zijn vrachtwagen met schep. Maar zijn vriendje Jay had helemaal niet zoveel plezier. Jay, het spijt me dat ik de schep weer terug wilde. Ja, dat zal wel. Nee, het spijt me echt. We hadden geruild zonder terug te ruilen. Dus, hier. Echt waar? Dank je. Dan mag jij de stickers terug als je dat wilt. Oké, je mag er best één op je vrachtwagen plakken. Goed. Mooi, hè? Kom, we gaan ermee spelen. Ik maak een weg voor jouw vrachtwagen. Ze zit vast. Geef niks hoor. Jij kan me eruit graven. Echt waar? Ja hoor, het is mijn schep. Maar als ik bij jou kom spelen, dan kunnen we hem gewoon delen. Oké? Oké. Vroom, hier komt de grote bulldozer om je uit te graven. Caillou had zich aan zijn woord gehouden. Nadat hij Jay zijn schep had teruggegeven, hadden ze samen heel veel plezier. Nieuwe schoenen. Caillou was met papa, mama en Rosie aan het wandelen. Maar Caillou liep een beetje langzamer dan de anderen. Kom op, Caillou. Loop eens een beetje door. Ik kom al, mama. Ik... Wow! Caillou had nog nooit eerder schoenen als deze gezien. Slakje. Oh, mam, moet je die schoenen zien, mam? Ze geven licht, mam. Mag ik die hebben, mam? Oh, ze zijn wel heel erg duur, Caillou. En bovendien heb je al hartstikke mooie schoenen. Ja, maar ik wil die daar. Nou, misschien als deze je te klein zijn geworden. Kom op, Caillou. Geen getreuzel meer. Papa en Rosie staan te wachten. Papa. Weet je, mama, als ik die schoenen had, hè, dan zou ik heel snel naar huis kunnen rennen. Ik ben al blij als je niet meer treuzelt en gewoon naar huis loopt. Mag ik ze hebben? Nee, het spijt me, Caillou. We geven geen geld uit aan schoenen die je niet echt nodig hebt. Goed, nu moeten we even doorlopen, oké, schatje? Caillou was een beetje teleurgesteld. Maar hij was nog niet van plan om het op te geven. Ik moet die schoenen hebben, papa. Als je ze voor me koopt, dan ruim ik mijn kamer op. Dan ruim ik hem vandaag en morgen op, als er weer rommel is. Je moet je kamer sowieso opruimen, Knul. Ah... Oh. Dat weet ik. Maar kijk, jullie hebben heel veel schoenen. Dat komt omdat ik niet meer uit mijn schoenen groei zoals jij. En ik heb verschillende schoenen nodig voor verschillende dingen. Dit zijn mijn hardloopschoenen voor het rennen.
En deze... zijn die oude stinkschoenen die hij draagt als hij in de tuin werkt of iets verft. Stinky! Nou, zo erg stinken ze nou ook weer niet. Ik zou de lichtschoenen alleen aandoen om mee te rennen in het donker. Die schoenen die je aan hebt zijn om mee te rennen, Caillou. En je kan dit oude paar ook nog wel even aan. Nu was Caillou erg teleurgesteld. Hij wilde heel graag speciale lichtgevende schoenen. Woehoe! Ik ga je pakken! De volgende dag op de peuterschool was Caillou de schoenen alweer bijna vergeten. Hoi, Caillou. Hoi, Clementine. Totdat. Oh, die schoenen. Vind je ze mooi? Kijk, ze geven licht als ik erop loop. Dat zijn de schoenen die ik ook zo graag wil. Tikkie, jij bent hem. Ah, wat? Ben je het vergeten? We spelen tikkertje. Jij bent hem. Zonder terug, Tik. Caillou bleef staan, ook al was hij aan de beurt met tikkertje. Hij was met zijn gedachten bij de schoenen. Kom op, Caillou, we moeten in de rij. Niet vergeten, Caillou. Ik kom na schooltijd bij jou spelen. Caillou? Oh, ja, oké. Hebben jullie zin om samen te gaan spelen? Ja! En jij, Caillou? Caillou? Caillou had niet eens gehoord wat mama zei. Hij was alleen maar aan het kijken naar Clementine die over de stoep aan het huppelen was met die mooie schoenen aan. Kijk, mama. Clementine heeft lichtgevende schoenen. Ja, ze zijn heel erg mooi, Clementine. Dankie. Mag ik dezelfde? Ah, zie je die lampjes? Als ik van die schoenen had, dan kan het nachtlampje weg. En de zaklamp ook. Dan gebruiken we mijn schoenen. Het spijt me, Caillou. Je zal toch echt moeten wachten tot deze hier te klein zijn. Kom mee, Clementine. Help je me mee een berg te bouwen? Dan rijden we onze auto's erop en eraf. Mijn schoenen worden vies in het zand. Nou, en? Nou, ze zijn nog nieuw. Ik wil ze schoon houden. Oh, ja. Oké, dan gaan we toch iets anders doen. Hé, kijk, plassen. Kom op, Clementine, dan gaan we in het water stampen. Nee hoor, als mijn schoenen nat worden, dan gaan de lampjes misschien uit. Oh, daar had ik niet aan gedacht. Caillou probeerde nog iets anders te verzinnen. Ik weet het, voetbal. Hier, Clementine, komt-ie. Nee, dan gaan de lampjes in mijn schoenen misschien wel stuk. Caillou was erg teleurgesteld. Het leek wel alsof Clementine helemaal niet kon spelen met die schoenen. Hé, hey, ik weet wat we kunnen doen. Wat dan? Klaar? Wie het eerst bij de andere kant van de tuin is. Op uw plaatsen, klaar voor de start, af! Caillou wist zeker dat Clementine zou winnen met haar mooie nieuwe schoenen. Totdat ze om een modderpoel heen rende in plaats van er dwars doorheen. Hé, hey, ik heb gewonnen! Gewonnen! Waarom liep je niet gewoon door? Er lag een grote modderpoel. Ik wil dat mijn nieuwe schoenen nieuw blijven. Caillou dacht dus even kort over die nieuwe schoenen van Clementine na. En toen ontdekte hij iets heel opmerkelijks. Jij kan helemaal geen plezier maken met die schoenen. Nee, ik wou dat ik niet aan mijn oude schoenen gegroeid was. Ik weet wat. Kom mee. Mijn oude schoenen. Probeer die eens aan. Deze mogen wel vies worden. Ze passen precies. Dank je. Hebben jullie het gezellig, jongens? Ja. Zitten de oude schoenen van Caillou lekker, Clementine? Ja, heerlijk. Super bedankt, Caillou. Geen probleem. Ik heb besloten dat ik geen nieuwe lichtschoenen meer wil, mama. Oh nee? Waarom niet? Ze zijn veel minder leuk dan de schoenen die ik nu al heb. Hé, Caillou. Wie het eerst bij de boom is. Op uw plaatsen. Klaar. Af.
Caillou had geleerd dat nieuw niet altijd beter betekent. Zijn eigen schoenen waren gewoon prima. Ronky Racers. Caillou had het altijd naar zijn zin op de peuterschool. Vooral als hij aan het overgooien was met Leo. Ja, kom eens hier! Hé, wat gebeurt daar, Leo? Kijk wat Xavier heeft meegenomen voor zijn spreekbeurt. Speelgoedauto's. Dit zijn echt de coolste. Deze deuren kunnen open, de wielen draaien. Ze maken zelfs geluid. Van deze auto's heb ik er nu al 4. En vandaag ga ik met mijn papa en mama naar de winkel en krijg ik er nog één. Maar ik moet wel eerst mijn kamer opruimen. Wauw, Xavier, wat een mooie auto. Dit is niet zomaar een auto. Dit is een Ronky Racer. Caillou kon niet wachten om aan zijn papa en mama ook een Ronky Racer te vragen. Er zijn er zoveel! Tja, dat wordt nog moeilijk kiezen. Mag ik al mijn verjaardagsgeld uitgeven? Ja, maar ik denk dat het beter is om met 1 auto te beginnen. Ik weet al welke. Die vind ik mooi. Ja! De volgende dag hadden nog veel meer kinderen op de peuterschool Ronky Racers bij zich. Caillou zelf ook. Nog meer Ronky Racers? Tjonge! Zullen we het speelgoed bewaren voor de spreekbeurten, jongens? Caillou moest echt de hele dag aan Ronky Racers denken. Hij wilde er gewoon de hele dag mee spelen. Hoi, Caillou. Dag, Caillou. Wow, kijk Gilbert, er is een gestreepte racewagen en een ambulance en een pick-up truck. Ik wil ze eigenlijk allemaal. Caillou, eten! Caillou, eten! Caillou, eten! Auto, auto! Oh nee hoor, dit is geen auto, Rosie. Dit is een Ronky Racer. Caillou, zet die Ronky Racer maar in de garage tot we klaar zijn met eten. Gaan we dit weekend weer naar de winkel? Ik wil meer Ronky Racers kopen, want ik heb nog wat verjaardagsgeld over. Ik wil deze en die daar. Oké. Papa en ik zullen erover nadenken. Maar tijdens het eten gaat die folder van tafel. Oké. Nu we toch op zijn, hebben jullie misschien zin om een rondje door de buurt te gaan fietsen? Oh, dat klinkt heel leuk. Maar ik heb geen zin. Ik wil met mijn Ronky Racer spelen. Caillou, jij hebt de laatste tijd wel genoeg met je Ronky Racer gespeeld. Maar als je geen zin hebt om te fietsen, zullen we dan naar het park gaan? Ik heb een beter idee. Zullen we naar de winkel gaan om nog een Ronky Racer te gaan kopen? Jullie zouden erover nadenken. We zetten de winkel op de misschienlijst. Oh, ik weet het al. Wat dacht je van zwemmen? Of naar een film? Of we gaan naar de winkel. Ik doe alles voor nog een Ronky Racer. Ik doe zelfs klusjes. Oké, Caillou. Mama en ik gaan het er eens rustig over hebben. Hoera!
Nadat je mij met een heel speciaal klusje hebt geholpen. Jij houdt zo van speelgoedauto's? Dan vind je echte auto's ook vast leuk. Ik moet wat dingen repareren. Ik kan wel wat extra handjes gebruiken. Oké, aan de slag. Maar waar is dat eigenlijk voor? Daar gaat de kap mee open. Wil je het zien? Ja, maar wanneer gaan we nou naar de winkel? Wauw, dat lijkt net op de motor van mijn Ronky Racer. Maar dan groter. Ja. Oh, het lijkt erop dat er wat olie bij moet. Gatsidaki. Denk je dat dit genoeg water is zo? Een kleine steeksleutel graag. Kleine steeksleutel. Goed aandraaien, papa. Goed, nu de auto schoon is, moeten we er alleen nog voor zorgen dat jij schoon wordt. Papa! Oeps, we moeten opschieten als we nog naar de winkel willen. Die gaat bijna dicht. Caillou, zullen we dan zo gaan? Naar de winkel? De winkel? Moet dat echt? Ik dacht dat jij nog een Ronky Racer wilde kopen. Is ook zo, maar ik vind aan de echte auto sleutelen ook leuk. Ik ook. Nou, dan gaan we daar toch nog even mee door. Caillou kwam erachter dat hij geen tweede Ronky Racer nodig had om plezier te hebben.